Xyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Welkom bij dit vraaggesprek. Wij zitten hier met de heer Roy Jongevat. De heer Jongevat is media professional. Ja, die weet, ik kan zeggen, bijna alles wat betreft het media gebeuren. En hij zal natuurlijk zijn mening geven, ook als burger van ons land, over de actuele situatie. Ik zal beginnen met de samenstelling van de nieuwe regering, heer Jongevat. Het is ons eerste gesprek met u sinds het aantreden van de regering. Wat vindt u van de samenstelling? Nou, laat me het heel kort houden. Ik zou graag meer types als meneer Brunings en als mevrouw Wijnerman van Financiën willen zien. Waarom? Omdat ze van onbesproken gedrag zijn. Ik heb niets er ligt niets in de maatschappij van mevrouw Wijnerman of van meneer Brunings. Dat is mijn mening. Onbesproken gedrag, dat hadden ze ons beloofd. Maar ja, het is niet zo uitgekomen in mijn visie. Er zijn toch een paar elementen in waarvan je zegt van dit had ik niet gedaan als het mijn regering was. Ik zal er geen namen noemen. Ja. En als we kijken naar het standpunt van de president, mevrouw Simons, die gaf aan dat ze dus niet op zoek was naar heilige mensen. Kunt u dat begrijpen? Ja, maar mevrouw Simons had ons beloofd dat ze volgens een bepaald profiel zou ze kandidaat-minister zou ze dan selecteren. En dan moet ze laat ze ons maar komen uitleggen als dat is gebeurd in dit geval. Er zijn genoeg namen te bedenken waarvan je zou zeggen van deze mensen zouden we niet selecteren op basis van wat er in de maatschappij ligt. Dus ik vind het een halve valse start. Dat is mijn mening. We hadden meer verwacht. Mevrouw Simons heeft veel meer beloofd dan wat ze nu doet. Er zijn nog een paar dingen waarvan ik zeg van nee, dit lijkt niet op wat er beloofd is. Maar ja, geef die mensen de kans, het is pas. Dus ze moeten niet te overhaast gaan handelen ook. Maar de signalen die ik nu heb gekregen zijn voor mij niet hoopgevend. Zijn niet datgene wat er tijdens de verkiezingen, tijdens de propagandaperiode is geroepen. Maar dat gebeurt wel vaker in de politiek, het is niet nieuw. En u zegt, er zijn een paar zaken. Heeft u misschien een voorbeeld of twee voorbeelden voor ons? Nou kijk, dat geval van EBS bijvoorbeeld. Als je een kordate president bent, dan heb je al lang dat probleem opgelost met meneer Leo Brunswijk. Toch? Dus dat is een van de dingen waarvan ik zeg van er had al lang, deze regering had dit probleem kordaat moeten oplossen. Want niemand komt op deze manier via een staatsbedrijf of een semi-staatsbedrijf op deze manier in het nieuws. Dat je zomaar iemand wegjaagt met argumenten die niet deugen. Dus ik had al lang, dat had ik wel verwacht. Dus dat is een van de voorbeelden. Er zijn een paar problemen die nu al spelen, die aandacht hebben. Maar nogmaals, kijk, mevrouw Simons zit kort. Ze moeten nog helemaal alles gaan inrichten. Ze moeten hun plek nog vinden op die ministeries. Dus het is eigenlijk te kort dag om peperen kritiek te geven op mevrouw Simons haar beleid, wat ze heeft uitgezet. Geef haar de kans om haar ding te doen. Kijk, je kan een valse start maken ter wille van de zoete vrede in het begin, om geen jugu te hebben. Toch? Dan zeg ik bijvoorbeeld, als je dat ding goed analyseert, dan zie je dat de ABOP misschien een rol speelt in deze als het gaat om de EBS, waarom er nog geen maatregelen zijn getroffen. Maar zolang dat leeft in de maatschappij, krijg je de indruk van er gebeurt niets, snap je? Maar misschien zijn er achter de schermen afspraken gemaakt van luister naar ons Pang, laat die maar even over 2 weken gaan we hem toch wegjagen of wat ze ook gaan doen. Dus laten we even afwachten om te kijken hoe mevrouw Simons en haar team dit soort dingen gaan oplossen. Dat is wat ik ervan kan zeggen. Dus als ik goed naar u luister, dan bent u niet zo tevreden over de leiding bij de EBS? Nee, natuurlijk niet. Als je hoort wat er allemaal daar gebeurt door de jaren heen,
dan kan je niet tevreden zijn, toch? En het is weer een family and friends ding geworden, toch? Dat kan toch niet, dat is wel afgesproken, toch? Dus dat moet direct gestopt worden. We zouden geen family and friends meer doen, maar Leo Brunswijk is het broertje van Ronnie Brunswijk en hij zit nog steeds daar. Is family, is friends. Dus wat is er veranderd op dat gebied? In dit opzicht nog niets. En zijn er wel zaken waarvan u zegt van hey, dat is wel een goede start? Als we bijvoorbeeld kijken naar het handelen van de minister van Openbare Werken, die zegt van hey, nou, maar niet denken gratis moro, dat soort zaken. Dat is een goede start. We hopen dat hij het volhoudt, dat hij doorgaat met dit soort acties, dat alle corruptelingen op zijn ministerie in beeld komen en voor het gerecht worden gesleept. Dat verwachten van alle ministers. Dat is ten aanzien van de minister van OW, meneer Tsang. Daar heb ik een goede, geen relatie mee, maar journalistieke ervaring mee, laat me dat zo zeggen. Dat wanneer hij bij ons kwam, bij de STVS, het altijd een goed gesprek was en het ging ergens over. Ik heb hem meegemaakt dus tijdens die periode. Natuurlijk zal hij dingen hebben gedaan die misschien minder goed zijn. Maar er ligt geen reputatie van meneer Tsang buiten dat hij dingen heeft gedaan die niet kloppen. Dus ik vind dat hij daar terecht op zijn plek is. En alvast is gestart met goede dingen. Maar wie uitzonderlijk goed is gestart en die een hele goede indruk op mij heeft gemaakt, dat is één minister. Ook in zijn communicatie, manier van communiceren met de gemeenschap. En dat is minister Patrick Brunnings. Echt waar, chapeau voor deze minister. Omdat hij vanuit zijn deskundigheid, vanuit zijn ervaring en vanuit zijn hart en in zijn hart leeft het belang van Suriname. En weet je, als je zo iemand hoort praten, dan hoor je, het straalt van hem af dat hij het algemeen belang, het Surinaams belang, het belang van het Surinaams volk voorop stelt. En dat is het enige stukje hoop wat ik heb in de regering van mevrouw Simons. Toch? Alvast dat stukje hoop. En natuurlijk de minister van Financiën, mevrouw Adeline Weinerman, die heeft ook een reputatie die geweldig is en die is ook een vakdeskundige minister. Dus die twee posten die zijn voor mij heel goed ingevuld. En we hebben net gesproken over OW, dat is ook een goeie. De rest zullen we zien hoe zij zich gedragen. Ja, in de komende periode. Dan gaan we daarop ook kijken wat we moeten zeggen erover. Als het goed is, gaan we ze complimenteren. Als het niet goed is, gaan we ze vragen om het beter te doen. En als we weten hoe het moet, gaan we ze ook aangeven hoe het moet. Door een deskundige te vragen om dat aan te geven. Zo werkt journalistiek, hoor, wederhoor. En een deskundige om het verhaal te vertellen. Ja. En wat vindt u over de situatie rond de staatsfinanciën? Want er blijkt dat er nog steeds een behoorlijk begrotingstekort is. Kijk, de vorige regering heeft de begroting van 2025 niet afgerond. Nu zouden we al moeten beginnen, volgens mij is het september of oktober moeten we de begroting van 2026 presenteren. Mevrouw Weinerman die is deskundig en daarom zeg ik tegen jou, ik heb het vertrouwen dat mevrouw Weinerman het financiële plaatje, het financiële huishouden van de staat van Suriname goed in beeld gaat brengen, een goede nulmeting gaat maken en ervoor gaat zorgen dat er niet meer wordt uitgegeven, toch, dan er wordt verdiend. Ze heeft gewerkt onder diverse conservatieve bankdirecteuren en financiële deskundigen zoals minister Hildenberg en meneer, de vorige, hoe die meneer? De vorige governor van de centrale bank, meneer Telting. Ze heeft gewerkt onder die heren. En die heren hadden een sober beleid als het gaat om staatsfinanciën. Dus mevrouw Weinerman weet van wanten, ze weet hoe het moet. En ik hoop dat ze dan ook voet bij stuk houdt. Want volgens mij was mevrouw Weinerman in de periode van meneer Bouterse weggestuurd. Omdat ze voet bij stuk hield om geen uitgaven te doen die niet verantwoord waren. Ja. Nou, dan jaag je er weg, snap je? Ze is ook gegaan, ze heeft niet gezegd van ik ga blijven omdat ik minister ben. Nee. Mevrouw Weinerman heeft ook haar hart op de juiste plek als het gaat om de ontwikkeling van Suriname. Snap je? Dus daarom dit pleidooi om meer Weinermans te hebben in je team en meer Brunningse in je team te hebben. Dat is wat. Jongens, dat zou gebeuren, jongen. Weet je hoe blij ik zou zijn als er alleen maar types als mevrouw Weinerman en meneer Brunning zouden zijn met die vakdeskundigheid, managementkwaliteiten. No? Want wat meneer Brunnings heeft gedaan in die afgelopen periode van zijn werkbare leven is indrukwekkend, snap je? En hij heeft het verteld in een van zijn interviews en bij Limbo, ik heb het goed gevolgd. En dan zie je dat de man deskundig is in die branche
Hij heeft ervaring in het ontwikkelen van oliebronnen, snap je? Omdat hij ook in het moeras zelf dat heeft opgezet vanaf scratch. En alle problemen, alle kolommen, alle processen die een multinational doet om olie te zoeken offshore, heeft hij ook meegemaakt. Dus, en ten aanzien van het financiële gedeelte heeft hij ook een duidelijke visie hoe dat zal moeten. En ten aanzien van zijn personele bezetting is hij ook duidelijk geweest welk personeel hij gaat plaatsen om zich heen om het werk te doen. Toch? En efficiëntie en effectiviteit waren belangrijke slogans van deze minister. En het zijn niet allemaal praatjes. Hij heeft bewezen, hij heeft een reputatie. Kijk, hij heeft een reputatie. Hij heeft een track record. Snap je? Dus mevrouw Weinerman... bij Staatsolie, hè? Hij was ook bij Staatsolie. Mevrouw Weinerman heeft een track record. Ja. En daarbij stop ik, want ik ga niet naar andere ministers kijken van track records. Die twee zijn voor mij de belangrijkste ministers. En meneer Sanger heeft al genoemd. Snap je? En als we praten over het buitenlands beleid, om even nog bij de regering te blijven, meneer Jongevat. Het buitenlands beleid met de tariefverhogingen van Amerika op diverse landen, de oorlogen, dat soort zaken. Ja, welk buitenlands beleid zou passen bij ons land op dit moment? Wel, Joy, is een beetje moeilijk internationaal. Nee, Joy, maar kijk. Als je praat over wat voor buitenlandbeleid jouw land, jij als regering gaat uitvoeren, gaat uitzetten, dan moet je kennis hebben van wat er om je heen gebeurt. Toch? Wie zijn degenen in Suriname die de geopolitieke ontwikkelingen volgen zodanig om goede adviezen te kunnen uitbrengen aan onze regering? Toch? Wie volgt wat meneer Trump doet en wie analyseert wat meneer Trump doet en hoe dat effect kan hebben op Suriname en hoe Suriname daarop moet reageren? Wie zorgt ervoor dat we kijken naar hoe in Europa die oorlog tussen Oekraïne en Rusland zich verder uitwerkt? Wie kijkt ernaar wat de belangen zijn van Suriname als er iets moet gebeuren met belangen van Suriname? Dus wanneer je praat over geopolitiek beleid, dan kijken we eerst naar wat heeft Suriname nodig? Welke partners hebben we nodig om onze economie te versterken, om onze maatschappij te versterken? Toch? En als je dat hebt gedaan, dan ga je zien dat je nu niet kan zeggen, ik steun alles van Amerika. Als Amerika vraagt om te stemmen voor iets wat eigenlijk niet kan, bijvoorbeeld om te stemmen tegen resoluties wanneer Israël wordt veroordeeld, dan kan je je niet onthouden van stemming als land. Je moet je mening uiten. Toch? En als je dat niet doet, geef je kleur. Je moet onafhankelijk zijn. We zijn een land, we worden niet gekoloniseerd door niemand meer. In de praktijk is het wel anders natuurlijk. Ja, op papier. Op papier zijn we onafhankelijk. Maar je moet je eigen standpunten innemen. Hoe sta je tegenover de Amerikanen? Toch? Ga je mee met de Amerikanen dat ze zeggen van je luister nou, Venezuela, we zijn tegen Venezuela. Suriname steunt ons beleid van Venezuela. Waarbij je gaat naar het beheersen en beheren van die mensen hun rijkdommen. Dat moet je niet willen steunen. Zoals Guyana heeft gedaan. Guyana heeft gezegd, de Guyanese president heeft gezegd tegen Amerika, luister eens. Wij willen geen Amerikaanse militaire basis in ons land. En wij willen ook geen zaken doen met de door jou gekozen, aangewezen, zogenaamde pseudo-president, Guaidó voor die man heet. We doen zaken met meneer Maduro. Dat is een helder, duidelijk standpunt. En niet gezegd van, omdat ze een conflict hebben met Venezuela, van ja, we steunen het beleid van Amerika. Was direct oorlog. Dat gaan ze niet, zijn niet dom. Maar ze hebben een duidelijk standpunt, een duidelijk signaal afgegeven aan de Amerikanen. Wij doen niet mee op commando. Wij doen mee op basis van eigen belang. Toch? Nou, en dat moet ook gaan gebeuren. Ik weet niet als deze minister in staat zal zijn om een buitenlands beleid te formuleren dat krachtig is voor Suriname. Heeft hij die ervaring? Ik weet het niet. Wat is zijn track record op buitenlands beleid? Een paar lidmaatschappen van internationale organisaties, parlementaire organisaties, is nog geen buitenlandse ervaring, is nog geen geopolitieke mening hebben. Snap je? Het is een standpunt dat een regering moet uitdragen, niet één persoon. Zo? Hoe sta je tegenover Nederland? Hoe staat de Surinaamse regering, als je ze vraag mag stellen, hoe staat u tegenover de Nederlandse regering die met hun houding tegenover de situatie in Israël? Wat vindt u ervan dat Europa zich anderhalf jaar lang zo moorddadig, genocidaal heeft opgesteld tegenover de Palestijnen? Stel hem die vraag. Wat is het standpunt van Suriname?
Moet er een Palestijnse staat komen? We hebben toch gesteund Israël, stroom gesteund met zijn consulaat of ambassade in Israël, dat het in Jeruzalem zou plaatsvinden. We hebben ze toch ook gesteund. Dat moet je niet doen zomaar. Je moet het volk moet dat bepalen. En het volk wordt vertegenwoordigd door de volksvertegenwoordiger in het parlement. En als je een standpunt wil innemen ten aanzien van een oorlogssituatie, moet je het parlement dat laten doen. Het volk moet dat bepalen. En niet één persoon. Niet meneer Ramdien als minister van Buitenlandse Zaken gaat bepalen, maar we steunen de Amerikanen in dat beleid voor Israël. Nou, fout. Dus laten we kijken hoor. Maar mijn standpunt zou zijn, geopolitiek wil zeggen het voordeel van je land halen. Nu, met de ontwikkelingen van de economische ontwikkelingen in het land, in de wereld, waarbij meneer Trump met tarieven zit te strooien om zogenaamd landen op de knie te krijgen, om goede economische betrekkingen te hebben met die landen, dan moet je goed in verdiepen. Dat dossier moet je kennen. Je moet ook het dossier van BRICS kennen. Wat zijn de voordelen die Suriname kan hebben als we met BRICS gaan, als we ons aansluiten bij de BRICS-organisatie? Dat moet je voor jezelf, als land moet je dat weten. We moeten ook kijken hoe we ons gaan heroriënteren over onze economische ontwikkeling, waarbij we kijken naar regio's. Brazilië zit achter ons. Weet je hoeveel deskundigheid en technologie er in Brazilië is? Maar we leuteren om te springen naar Amerika en Europa. Weet je hoeveel auto's en hoeveel boten, vrachtwagens worden gebouwd in Brazilië? Die we dan hier kunnen, waar we iets mee kunnen doen. Maar beleid, wat change systeem toch? Wel, voor change systeem, dan moet je jaren, heel kort, heel binnenkort, binnen een jaar moet je jaren. Zijn een plan voor een regering. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Dus wat er moet gebeuren dus, we moeten ons gaan heroriënteren op wat we kunnen. En bijvoorbeeld landbouw, zou ik zeggen, het Caribisch gebied zit te springen om verse groenten en vers fruit. Toch? Laten we dat alvast, laten we daar naar kijken, hoe we dat kunnen organiseren. Hoe we ervoor kunnen zorgen dat Suriname op een gecertificeerde manier, volgens de internationale standaarden, landbouwproducten kan verbouwen en kan transporteren naar het buitenland, kan exporteren naar het buitenland. Laten we kijken hoe we nieuwe scheeproutes kunnen aanboren hier in die regio, dat we dus vrachtboten, vrachtschepen kunnen inzetten om handel te drijven, om die groenten te vervoeren. Maar ook op groenten, het gaat natuurlijk met het vliegtuig, want dat moet vers zijn. Maar andere producten die Suriname kan produceren. Om alvast klein te beginnen, de eigen producties even op gang te laten komen. Eigen producties zijn heel belangrijk. Als je voor jezelf kan produceren en je hebt het helemaal onder de knie, dan kan je gaan kijken hoe je kan gaan vergroten je volumes, zodat je kan gaan exporteren naar de regio. Maar we moeten naar de regio kijken. We moeten een economisch plan gaan maken. Dat is hoe we een masterplan hebben voor hoe Suriname er in 2050 uit moet zien. Moet je ook een masterplan hebben van hoe je je economie wil inrichten. Welke sectoren wil je ontwikkelen? Hoe wil je ze ontwikkelen? Welke deskundigheid heb je nodig? Hoe ga je onderwijs inrichten, zodat je onderwijs, die mensen die je opleidt, ook aansluiten op de beroepen die dan spelen. Je nog leidt dat er op morgen dan, je ziet jong AI het dat er over. Je leidt dat er op morgen. Je leidt dat er op zich kan gaan naar AI voor deze man. Je wil nou een trafas wat bakken. Dus, weet je, en kijk, nu hebben we de minister van Onderwijs is gisteren geïnstalleerd, gisteren beëdigd. Meneer Dirk Curry, die staat in de maatschappij bekend als een goede bestuurder, ik ken hem persoonlijk. En de verwachting is hoog. Ik verwacht ook heel veel van meneer Curry. Maar meneer Curry is een manager, hij is geen onderwijsspecialist. Dat is niet erg, maar hij zal wel in staat zijn om plannen te beoordelen, om richting te geven aan een ontwikkeling. Want kijk, onderwijs is iets wat heel belangrijk en essentieel is voor de ontwikkeling van je land. Maar waarin leid je mensen op? No? Waarvoor leid je ze op? No? En vanaf wanneer begin je mensen op te leiden? Hoe ga je om met kleine kinderen? Vanaf wanneer leren kleine kinderen rekenen? India, heb ik begrepen, 2 jaar, die hebben leren rekenen op baat. Toch, daarom zijn Indiërs en Chinezen goede wiskundigen, goede rekenaars. Toch, die kunnen uit het hoofd heel goed tellen. Ja, heer Jongevat. Als we praten over het buitenlands beleid, dan zien we dat de Amerikaanse president nu een bepaald beleid voert waarbij hij dus tariefverhogingen oplegt aan landen die eigenlijk niet naar zijn pijpen willen dansen, om het zo te zeggen, Amerikaanse beleid willen dansen. Wat vindt u hiervan?
meneer Trump is een apart geval. Ja, wat moet je van die man vinden? Vandaag zegt hij, we gaan naar links. Morgen zegt hij, nee, we gaan naar rechts. Dan zegt hij morgen weer, nee, we gaan rechtdoor. Dus met Trump weet je het nooit. Maar wat wel zo is, die maatregelen die hij neemt, die hebben effect op landen. Ik weet niet wat de effecten zijn op Suriname. Merken wij dat in ons portemonnee, laat die economie en de financiële deskundigen ons komen vertellen, ik weet het niet. Maar wat ik wel weet, is dat als je wordt geconfronteerd met een beleid waarbij je met tarieven wordt geslagen, dan moet je daar op voorbereid zijn en dan moet je daar iets tegen doen. Want als dat je economie gaat verlammen, dan moet je misschien kijken naar andere partners. Wat Amerika heel goed doet en ik zou zeggen wat laag is van Amerika, omdat zij het financiële systeem onderhouden en zij zijn de eigenaar van het financiële systeem van SWIFT, kunnen zij, als jij leutert, als jij niet wil lopen in een gareel, kunnen ze jou gewoon met economische sancties treffen. En die kunnen effectief jouw economie schaden. Dus dat is die troef van die man. En daartegen hebben die BRICS-landen, daarom is BRICS opgezet, om een andere economische power te zijn dan die westerse power. En ook om een ander betalingssysteem internationaal te ontwikkelen. Daarom zijn ze nu zover, iedereen, de westerse landen, die zijn bang voor BRICS. Maar sterker nog, een paar hebben zich ook aangesloten al bij BRICS. Van die westerse landen. Dus, en omdat er nu 2 systemen zijn in de wereld, moet jij als land zeggen, ik ga gebruik maken van beide systemen. Zowel als SWIFT, heeft Amerika maar weer niet verstaan. Ja, BRICS, het is dat we kan doen internationale zaken. No? En BRICS is geen organisatie die met economische sancties gaat komen zwaaien. BRICS is meer voor samenwerking, voor handelsakkoorden, dat ieder land zijn eigen munt kan gebruiken. En dat er een soort swap is dat er geen verlies ontstaat wanneer je je eigen munt betaalt. Dat je weet je. Dus het is een organisatie waarover is nagedacht en die goed voorbereid is al bijna 15 of 25 jaar lang, snap je? Dus geopolitiek zou je moeten zeggen, als Suriname, kijk wat de voordelen zijn van beide systemen en maak daar gebruik van. Ten aanzien van onze economie, wanneer we praten over de Surinaamse economie, ik vind dat we beter moeten kijken naar de regio. Ik vind dat we een geweldige, een grote natie hebben, die qua technologische ontwikkeling heel ver is in de wereld. Brazilië. We kunnen toch onze transportmaterialen, onze transportzaken, auto's, bussen, vrachtwagens, kunnen toch via die lijn gaan doen. Is dichterbij, als je onderdelen toestanden hebt. Weet je, er zijn veel meer voordelen om je te concentreren op de regio, met name op Brazilië, om zaken te doen met Brazilië als belangrijkste handelspartner, dan te leuteren met Nederland en Amerika. Toch? En om te kijken naar de regio. Laten we gaan kijken hoe Suriname op een goede manier bijvoorbeeld landbouwproducten kan gaan transporteren naar het Caribisch gebied. Laten we alvast ervoor zorgen dat we transportroutes gaan creëren. Dus ik ben ook voorstander van dat onze kleintjes, wanneer ze naar school gaan, van hier in Suriname ga je al naar school, dan ga je in groep 1, dan ben je volgens mij 4 jaar oud. Dan zit je in de Vreubel, eerste Vreubel, dan ga je op 5 jaar bij je tweede Vreubel, 6 jaar in de eerste klas, groep 3. Ik ben voorstander van dat die kinderen al heel vroeg leren rekenen, dat ze al heel vroeg leren om hun eigen taal, om talen van andere bevolkingsgroepen eigen te maken. Bijvoorbeeld zou het toch geweldig zijn als we, al is het 1 of 2 Maron-talen ook in het onderwijs integreren. En ik ben ook voorstander van dat die Maron-kinderen die in het binnenland wonen, dat ze in hun eigen taal hun lessen krijgen en beter gaan presteren. Maar Nederlands is een vak apart voor hun, want ze moeten ook Nederlands leren praten, want dat is onze voertaal. Maar die kinderen die in Nikeri wonen, dat ze gewoon in het Suriname hun les kunnen krijgen. Maar Nederlands is ook een vak wat ze erbij hebben en dat moeten ze ook goed beheersen. Want als ze in hun eigen taal worden onderwezen, gaan ze het beter doen, toch? Dan wanneer ze moeten geforceerd moeten gaan in een taal die ze niet beheersen. Maar als een meisje in het binnenland, of die jongen in het binnenland, het Saramakaans, wat een geweldige, prachtige taal is, man. Als die jongen of dat meisje onderwijs krijgt in haar of in zijn of haar taal, dan gaan ze ook beter presteren. En ik vind, hoe mooi zou het zijn om als je 10 jaar oud bent als kind van Suriname, dat je tenminste 4 Surinaamse talen beheert. Plus je Japanese en Saramakaans. Ja,
Of wanneer het ook die staan. Het is toch geweldig, man, om dat mee te maken. Dus dat is een pleidooi om het onderwijs op die manier te hervormen. Om goed aandacht te besteden, ook aan talentontwikkeling bij de kinderen. Dus al op een vroege leeftijd, dat die kinderen worden geconfronteerd met hun talent. Dat wordt ontdekt. Dus sport en spel, zang, weet je, dat soort dingen moeten in het curriculum aanwezig zijn. En persoonlijke aandacht voor die ontwikkeling van dat kind. Dat je die ontwikkeling van dat kind ook volgt, snap je? Dat je een soort volgsysteem hebt waarbij je elk kind elk kwartaal een rapportage hebt over de prestaties van het kind op elk gebied. Zowel educatief, dus leren, cognitief, maar ook sport, spel, snap je? Talenten, je kan horen van een juf, mevrouw, uw kindje heeft talent om gitaar te spelen, hoor. Neem potapje naar gitaarles. Of zingen, of voetbal, of basketbal. Zo heb ik mijn talent ontdekt op school, sporten. Met de eerste klas Milo, hier toch, postschool. Dan wou gymles, eerste gymles met een basketbal. Ik had nog nooit een basketbal in mijn hand gehouden. Snap je? En ik begin te dribbelen. En die leraar zegt tegen mij, je moet gaan basketballen. En Sibila kon dan play basketbal. Ik ben een goede basketballer geworden daardoor. Maar ook andere sporten. Zo ontstaat talentontwikkeling. Dus mijn pleidooi is onderwijs. Moeten we goed gaan hervormen. Goed aandacht besteden aan de ontwikkeling van die kinderen. En opleiden voor beroepen die er dan toe doen. Dus je moet nu al gaan plannen en gaan weten en gaan analyseren hoe je economie eruit gaat zien, zodat je die mensen precies gaat opleiden om die beroepen ook in te vullen. En rekening houden met de technologie tegenwoordig, waarbij de digitalisering, hoor wat ik zeg, digitalisering gaat nu op een ander niveau straks. Want nu gaan we niet meer praten over digitalisering. Digitalisering was de volgende stap in onze ontwikkeling. Nu krijg je een stap hoger. En die hoger is, hoe noemt men dat? Men noemt dat wanneer je nu in plaats van 0 en 1 nu gaat rekenen met atomen, toch? Quantum computing. Quantum computing gaat ons leven totaal veranderen. Alles gaat veranderen, brada, in ons voordeel, maar het heeft ook nadelen, maar het is de next step, toch? Het is de wereld 3.0. Toch? Eerst zo baby, internet komt, toch? Internet na eigenlijk een nieuwe ontwikkeling in de ontwikkeling van Libisma. Maar nu, quantum computing omegi dat alle processen waarbij de computer een belangrijke rol speelt, waarbij automatisering een rol speelt, gaan vele malen efficiënter, sneller, beter, met een beter resultaat. Bijvoorbeeld, ga je een voorbeeld geven, door quantum computing kunnen we nu precies gaan achterhalen hoe we kanker gaan bestrijden. Hoe we gaan zorgen dat we gezonde cellen eruit moeten zien. Kortom, een heleboel dingen, problemen die we nu pas over 100 jaar zouden kunnen bereiken met een computer die we nu hebben voor onze systemen, zou het honderden jaren duren om bepaalde problemen op te lossen. Na 3 seconden, 2 seconden, dat kan verschillen. En daar moeten we op inspelen. AI, Suriname moet het als tool gebruiken. Toch? Mensen moeten worden opgeleid en AI moet onderdeel zijn van jouw opleiding wanneer je dingen doet. Want met AI heb je gewoon een voorsprong op een heleboel dingen. Ik hoef niet meer zelf te gaan zoeken naar materiaal wat belangrijk is om bijvoorbeeld mijn werkstuk te maken. Met actie AI gedetailleerd, dat is zoek zo. Plus met actie maar met een verslag bij. Snap je? Kijk, je moet niet alles overnemen. Een brief schrijven moet je zelf doen. Maar als je een brief laat schrijven door AI en je checkt hem en het voldoet aan jouw doelstelling waarvoor de brief gemaakt wordt, dan moet je dat gewoon doen. Ik vind niet dat je moet zeggen van AI naar AI beginnen aan de boom. No, dat is een tool. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind.
Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Mr. Pebble Banger. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move.